Ja, het was inderdaad de week van de gele hesjes, hè? Ik heb begrepen dat afgelopen zaterdagavond volgens mij in Parijs enorm is misgegaan. Dat er heel veel mensen zijn opgepakt, dat in Frankrijk bijna de noodsituatie werd uitgeroepen. En ik vind het alleen maar mooi als mensen gebruik maken van een democratisch grondrecht. Dat ze gaan protesteren tegen hoge brandstofprijzen. Dat ze gaan protesteren tegen hoge prijzen voor voedsel. Dat is goed, dat moeten we doen. Maar ik haak af op het moment dat geweld wordt toegepast. Dat geweld wordt gebruikt, dat bezittingen van anderen worden kort en klein worden geslagen. Daar heb ik enorm veel problemen mee. Ik vond dat de mensen die het in Nederland hebben gedaan, zo'n stuk of 200-300 die zich hadden verzameld op het Binnenhof in Den Haag, dat ze dat leuk hebben gedaan. Ze zongen liederen, 15 miljoen mensen op een hele kleine stukje aarde. Inmiddels zijn we met 17 miljoen mensen, maar dat is helemaal niet erg. Kijk, en in Nederland mis ik eigenlijk wel die massademonstraties. Wat je ziet is dat de laatste massademonstratie volgens mij echt jaren geleden is georganiseerd door de vakbond. Het is volgens mij ook het probleem van het systeem. Mensen worden in kaders geplaatst en je moet je binnen die kaders bewegen. En als je ook maar enigszins afwijkt van dat kader, als je hoofd ook maar enigszins boven het maaiveld komt te staan, ja, dan is de wereld te klein. Dan moet je weer terug in dat kadertje. En wat dat betreft, ja, we hebben het over robotisering in de samenleving, maar ik vraag me wel eens af of mensen worden gerobotiseerd. We worden geautomatiseerd, alles wordt voor ons bepaald. Tegenwoordig zie je dat informatie- en communicatietechnologie daar ook een enorme rol in speelt. En we moeten ook af en toe buiten die hokjes durven te denken en buiten die hokjes durven te bewegen. Uiteraard altijd binnen de wetten en regels zoals we die met elkaar hebben afgesproken. Nou, ik vind het prima als er zaken zijn die van belang zijn voor onze gemeenschappen, voor Nederland, voor 17 miljoen mensen. Dan is het goed als mensen hun stem laten horen. Dat is de oproep die wij doen. Ja, als Rotterdammer zeg ik opgeruimd staat netjes. Nee, maar even zonder grap of gein. Dit is een besluit geweest van GroenLinks omdat Amsterdam zou te individualistisch zijn. En aan de andere kant, heel veel mensen in de wereld komen naar Amsterdam, zijn naar Amsterdam gekomen en hebben foto's gemaakt voor deze letters. En dat is een mooi aandenken geweest. Ik vraag me af waarom dit dan weg zou moeten. En het was overigens heel snel gedaan. Het was volgens mij binnen een half uurtje opgeruimd. Inmiddels zie je dat heel veel andere steden in de wereld dit concept hebben overgenomen. Dat ze letters maken voor een bepaalde bezienswaardigheid. En ja, het deed niemand kwaad. Ik denk dat heel veel mensen er heel veel plezier aan hebben gehad. En ik vind het jammer dat het wordt opgeruimd. Het was nergens voor nodig. Het betuttelende van GroenLinks. Hè. Getver. Ja, ik vind dat eigenlijk een heel goed idee. Ik heb het vanochtend inderdaad gelezen en ik dacht van ja, ik heb ook 2 kinderen. En die zitten ook op YouTube en die zitten af en toe te kijken. En ik denk bij mezelf van nou, het gaat nog niet zo goed met die parental control. Dus ik vind het goed dat er een kijkwijzer gaat komen. Ik vraag me af hoe het echter uitgevoerd moet gaan worden. Wie krijgt de verplichting om dat dan te gaan doen? En wat moeten we dan bij het denk zetten? Welk tekentje zou je gebruiken? Gewelddadig, agressief, nee. Het is volgens mij voor alle leeftijdscategorieën. Nou, met het Marrakesh-pact wordt afgesproken hoe landen wereldwijd omgaan met het thema vluchtelingen. En daarin staan een aantal dingen die belangrijk zijn voor het Europese continent, voor westerse landen, maar ook heel belangrijk zijn voor landen waar veel vluchtelingen vandaan komen. En alle landen wereldwijd die hebben daar jarenlang over onderhandeld en die hebben een aantal basale afspraken opgesteld waar landen zich aan zouden moeten houden.
eigenlijk zie je vier lagen in die discussie. 1. De humanitaire laag. Hoe gaan wij om met vluchtelingen? Gunnen wij ze bed, bad, brood? Wat gunnen we die mensen allemaal? En ik vind dat de discussie daar helemaal niet over gaat. Want het gaat over laag 2. Hè, wat betekent het in verdragsrechtelijke zin? Dus de juridische laag. Wat betekent dat voor de wetten en regels die we hebben afgesproken? Is zo'n VN-pact bindend of niet? Je ziet dat daar discussie over ontstaat. En dan kom je bij laag 3. Wat doet de politiek eraan? Je hebt dus aan de ene kant heb je partijen zoals Forum voor Democratie en de PVV die enorm tekeer gaan tegen dat pact. Of via dat pact tekeer gaan tegen mensen die in nood zijn. Afrikaanse vluchtelingen. Het is simpelweg volksmennerij. Het is gewoon volksmennerij. Wat ze doen is dat ze mensen ophitsen tegen en het idee scheppen dat het halve continent Afrika deze kant op zou komen. Het is natuurlijk flauwekul. Het is enorm gepolitiseerd en aan de andere kant zie je dat de regering nu ervoor heeft gekozen om een inlegvelletje te doen in dat pact en te zeggen van ja, maar die afspraken zijn niet bindend. En dat brengt mij bij laag 4 van die hele discussie. Het is neocoloniaal. Want wij als westerse landen, die Afrikaanse landen moeten doen wat wij zeggen en dat is wat wij van ze eisen. En dat vind ik echt respectloos. Je ziet dat een aantal landen de handtekening niet gaan zetten, maar wel gaan eisen dat die vluchtelingen opgevangen moeten worden in de regio. Wel allerlei dingen gaan eisen. En dan denk ik bij mezelf van nou, helemaal van het padje af. Ja, Feyenoord, PSV. Was PSV nou ongeslagen, joh? Ja, niet meer, hè. Gewoon 2-1. Feyenoord, puikenwedstrijd. Dat wat mij betreft echt 5-1 kunnen worden. Maar ik heb echt genoten van Feyenoord. Genoten. Fantastisch. Waar meer topwedstrijden dit weekend? Ik weet waar je naartoe gaat, hè. Ik weet waar je naartoe gaat. Het is leuk om dit alleen te doen, maar het zou nog leuker zijn als we dit samen met jou zouden kunnen doen. En daarom zou ik jou willen vragen van als jij hier wil zitten en samen met de Kamerleden het nieuws van afgelopen week wil beschouwen, meld je dan bij het e-mailadres wat hieronder staat.